Dus een, Ja, dat was. ja, dadelijk weer goed wassen, hè? Ja, met de dingen, hè. Ja. Hey, maar ziet Vast je... de coronafles vastpaks. Met wie had ik het genoegen? Met Leon Bonen. Leon. Ja. Leon, bist ik een soort van fietsend VVV-kantoor? Ja, ik heb zelf hier Clio Travel, dat is een historisch reisgenootschap, heb ik dat genoemd. En ik was wat zoeken naar werk. Niet, dat is toch niet heel commerciële val? Nee. Nee? Oh. Nee. Dat is een reisgenootschap. Wat is een reisgenootschap? Een reisbureau ken ik, maar Ja, wat is een ja, reisgenootschap? dat is een aantal mensen dus die geïnteresseerd zijn in de geschiedenis. En wij zoeken vooral de kleine geschiedenis, hè, dus waar de grote massa's langslopen. En ja, ik zet daar uit, ik organiseer daar programma's, organiseer ik daarvoor. Wat leuk. Ja. En dat is En dan... onder andere ook lokaal. En dus ook dit, de parels van Leurdal. En dit kastelen van Leurdal. En ik ben nu bezig met een tocht van Leurdal 4045. Uiteraard. Ja, aan de kader van 74 jaar bevrijding. Ik heb een auto. Even kijken, waar zullen we die... ik denk dat hij het beste is. Ja, voor de fietser. Ja, daar heb je de knooppunt. Dan heb je al een knooppunt de kaart hoor. Ja, ik kan doorlopen. Dankjewel. Kijk, een glimlach uit wonderen. Oh, kijk, dan hebben we direct het voorbeeld bij Ja, de dit is, hand. ja, dit is een voorbeeldje hoor. Dus aan de hand van die knooppunten, ja, zet ik dan, kijk ik aan wat zit er bij in de buurt, wat voor, Dus zich verbindt historische pareltjes met de fietsknopen. ja, juist, dat is de basis. En daar vertel ik dan, maak ik zo'n kaart van. En er is dan een korte omschrijving. Dit is dan met name, die is gemaakt naar aanleiding van 10 jaar bestaan van de gemeente Leurdal. Een fusiegemeente. Maar goed, de historie van Leurdal is natuurlijk duizenden jaren ouder. Het gaat terug tot de prehistorie. En op dat moment een beetje ook met de Gervie is die kaart gemaakt. Zullen we hem even testen? Leon, nummertje 10. Wat is het? Even een prehistorische vondst, jager en rendier aan de Kelperweg. Ja. Vertel. Nou ja, goed, dat is toen door de beek gekanaliseerd worden. Ja. Toen hebben ze door, dat is een soort peelgrond is dat. Ja. Ja, zuur. En door de gewoon organische resten heel slecht. Of eigenlijk niet. Die bleven heel goed geconserveerd. Geconserveerd, juist. En daardoor is bij dat punt door, is bij het kanaliseren van die beek, van die Tungelroodse beek, is botresten van een oeredelhert gevonden. En wat zou ik kunnen zeggen, en de beschadiging eraan, dat het vermoedelijk ook door een jager gespietst is. En dan hebben ze dit gemaakt, langs het spoorlijn Remont-Weert. Dat nemen ze dan een landmark. Dus de bedoeling is als treinreizigers in de trein zitten, dat ze weten van we zijn de jager daar met dat edelhert. Wat cool. Dat ze dan weten van we zitten tussen Remont en tussen Weert. En dat is op die plek is dat gemaakt. Ja, goed, voldoende aanleiding om er een... En genoeg even over dich persoonlijk. Ja. Want een historisch reisgenootschap, hè? Ja. Dat zit al iets over dich en Ja. die fascinatie voor geschiedenis. Ja. Wanneer is dat bij dich tot ontplooiing gekomen? Nou goed, het... Altijd. Ja, maar was dat, Nee, was dat vroeger al zo op ja, school? als kind, ja, Geschiedenis in de klas? eigenlijk 9 en 10. Serieus? Ja? Ja. Maar goed, met geschiedenis is niet zo breed als bijvoorbeeld als je technisch onderlegd bent of als je economisch onderlegd bent. Ja, dat is maar een heel nauw veld. Je kunt of een HBO, geschiedenisleraar of een universiteit geschiedenis studeren, zeg maar schrijver en onderzoeker worden. In mijn geval is het HBO geworden, zeg maar de leraaropleiding. Maar ik heb er toen niks met gedaan. Ik kost toen ook werk vinden. Daar is niet voor de klas gestonden. Nee, ik kost toen, er was toen ook geen werk in dat tijd. Ik al over eind jaren 80. En toen kost ik gaan werken bij recreatiepark De Leestert. En goed, daar heb ik heel veel jaren gewerkt. En op een gegeven moment kwam ik op een punt in mijn leven van... wacht, ik moet iets anders gaan doen. En wat ik zelf wel altijd deed is... Als ik in een plaats was, altijd natuurlijk historische dingen bezoeken. Dan ging ze altijd de musea in? Ja, juist. Ja, niet op strand of niet de dinges. Altijd even kijken. Heb je ook een gezin?
Ja, zeker. Ja? Vrouw, kinder? En die moesten die dan altijd achter papa? Ja, zo'n vader ben ik. Ja, goed. Maar het is toch nog goed gekomen. Je ziet nog altijd kinderen toen, we zijn op je en de kinderen in principe toen nog niet belangstelling, maar ik zit toch ook wel aan mijn oudste dochter. Ja? Dat is toch een zeutje gepland. En als u op vakantie gaat, pik je dat toch met. Dus dat is toch wel belangrijk om het ook... die zaait zal oogsten. Ja, juist. Dat is het. Maar goed, op een gegeven moment... toen zei een schoonzuster tegen mij, toen we aan de Somme waren... In Frankrijk? In Frankrijk. Dus hoe ik dat, die had er interesse in. En toen zei van, Leon, dat moest voor mij hebben doen. En zodoende heb ik dus dat reisgenootschap opgericht. Mensen kunnen er heel makkelijk lid van worden, die sturen me een e-mail. En ik stuur hun dan zeg ik maar een uitnodiging om aan iets deel te nemen. Hey, maar zien dat dan lokale dingen of ga je zo ook interlokaal? Ja, met name... want ik zie door een museum in Dresden. Ja, juist ben ik ook geweest vorig jaar. Ja. Maar organiseer ze dan ook reisjes? Ja, nou, ben ik naar aanleiding van de val van de muur... wat was het, hoeveel jaar? Vorig jaar geleden? 30 hè? 30 jaar geleden. Dus heb ik een reis georganiseerd naar Leipzig en Dresden. Dus om te kijken van wat was die DDR? Zijn we ook in Innsbruck ook geweest, hoe de trabant gemaakt wordt. En in Leipzig, hoe die eerste protesten waren, daar gewoon op die Thomaskirche. Maar Dresden ook enorm zeker. gebombardeerd door de geallieerden. Ja. Zien dat ook dingen die ze dan... Ja, maar dat is dus in dat museum wat hier stuit van dat nationaal... Welk? Ja, deze. Ja, het Militair Historisch Museum. Dat kun je inderdaad zien, want dat museum dat is ook gemaakt, even kijken. Ja, door dezelfde als... dat in New York gemaakt heeft, dat monument voor 9/11. Oh. Liebkind. En dat museum gemaakt, dat zie je ook die splitsingen. En dat is in die museum ook, dat is een breuk. En die breuk geeft aan dat bombardement in februari 1944, waar eigenlijk die geschiedenis van die stad, die Lien, dat die afgebroken is. Hey, maar goed, de Tweede Wereldoorlog is zonder... Wat zien we nog meer? Oh ja, deze is, dat is ook wel bijzonder. Die heb ik gekregen van Engelse soldaten toen 50 jaar bevrijding. Die waren toen op de plek waar ik werkte, de Leestert. En die kwamen daar toen, die hebben daar in de buurt gevochten daar. En ik heb hem meer dan 25 jaar bewaard. Ja, dit is de Somme. Wat ze net zei. Ja, ook, dus hè? Ja, dat is 100 jaar, dus dat was in 2016. Daar ben ik toen geweest. Ja, dit is die Trabant. Ja, dit is van Churchill in het Imperial War Museum. En dit is van Limburg nu, hè. Maar bijvoorbeeld ook de volgende week organiseer ik door Maasgouw een busreis, maar soms gaan we ook met de bus. En dan gaan we plekken zoeken van... dat werd trouwens door Hugo Leuten, huishistoricus. Daar heb ik daarvoor ingeschakeld om dat verhaal te vertellen over een aantal punten in Maasgouw. Oké, dus het is niet altijd zo, daar sticht het verhaal thuis. Nee, zeker niet. Ik zoek ze ook weer de goede mensen bij. Zeker. Ja, soms vertel ik het, maar soms is het ook wel eens prettig om eens iemand anders te horen. Maar heeft ze hier nou die werk van gemaakt? Dat is ongeveer van 30% mijn werk. 30? Ja, 30%. En ik kan er nog meer in steken. Maar ja, goed, je moest altijd even van tevoren even gaan kijken. Hè, ik ben wel op veel plaatsen geweest, maar het is natuurlijk toch anders als er met 10 mensen bent. Van, hoe gaan we nu eten? Hoe gaan we nu iets anders doen? Dus dan moest je toch altijd weer even checken. Dus dat is eigenlijk, dan moest er de tijd in steken. Dan zou het nog misschien wat meer... Maar ik vind het zo goed. Ik ben zeer blij mee. Ik ben niet blij met een aantal... ik kan het de komende jaren verder ontwikkelen. Wat zou je nou nog heel graag een keer willen met die historisch reisgenootschap? Dat is leuk dat ze dat zegt. We hebben gisteren toevallig nog een aantal, dus nog mijn mensen, een bericht uitgezet om het voor te bereiden om naar Stalingrad te gaan. Huh? Ja, want we hebben daar 74 jaar bevrijding. Ja. En ik heb het in de brief ook aangegeven. Het is eigenlijk pijnlijk om te zien hoe weinig, dat er eigenlijk geen Russische soldaten bij zijn. En formeel is het correct, want we zien natuurlijk... Dat die woord niet bij zien? Bij de 74 jaar bevrijding, dus overal geallieerde soldaten, dinges.
Want het was een heroïsche slag, hè? Ja, maar goed, voor mij was het juist, want wij zijn niet bevrijd door de Russen, door Stalin, dat klopt. Maar de Tweede Wereldoorlog is wel beslist in het Oostfront en met name in Stalingrad. Want 8 van de 10 Duitsers zijn gesneuveld in het Oostfront. Ja. En dan is het eigenlijk pijnlijk om te zien dat hier geen één Russische soldaat bij is. En nou goed, om toch het belang ook naar voren te brengen. Ja, ben ik eigenlijk van plan om volgend jaar een reis naar Stalingrad te organiseren. Die coole dagen. Maar ook nog met Russische veteranen die eventueel nog... Ja, goed, het programma dat moet nog ingevuld. Het zit hier nog. Dus dan moet ik even kijken van wat voor contacten zijn door. Maar de eerste stand vind ik even om door te bezoeken. Om te kijken van... punten te bezoeken wat aan die slag van Stalingrad herinnert. Wat eigenlijk de grote ommekeer was in de Tweede Wereldoorlog. Ja. Waar uiteindelijk de Duitsers een grote fout hebben gemaakt door het leger op te splitsen. Hè? Stalingrad en richting Zwarte Zee. Ja. En toen zien ze dat heeft heel lang geduurd. Duitsers hebben zich enorm verkeken op de winter en op de bevoorrading. Ja. Ja. En uiteindelijk zien de Russen... aan ze voorbij gegaan en hebben ze omsingeld. Ja. En dat was eigenlijk een keerpunt in de Tweede Wereldoorlog. Ja, beslist. Ja, en om dat te kijken... Wil stichten naar Stalingrad toe? Ja, maar ook vooral om mensen inzichtelijk te maken van de grote Russische bijdrage. En natuurlijk, Rusland is op dit moment geen fijn land. Dat was toen ook geen fijn land. Maar dat is onverlet met die bevolking, de inzet en het lijden daarvan. Ja, de bereidheid om offers te brengen. Ja. Zoals eigenlijk zelden. En dat komt eigenlijk te weinig nu over het voetlicht. Ja. Ziek man. Ja. Laat ze me even weten of het doorgaat. Ja, dat is goed. Ja? Moet smet.